En welkom bij het NK Weekend. Wat echt heel gezellig. Zijn er de vrouwen nog? 200 vrouwen. Okay. Hoi en welkom bij een nieuwe video. Leuk dat jullie weer kijken. Deze vlog staat helemaal in het teken van het NK. Want dat is alweer. Het gaat zo snel, de tijd vliegt. Ik ben nu mijn tas aan het inpakken. Vandaag is het vrijdag en dan hebben we de series en 4 daarna de halve finales. En daarna gaan we eigenlijk meteen het hotelletje in. Want de finale is pas zondag. Dus ik moet allemaal even spullen meenemen en eten uiteraard. Altijd eten mee. Kijk, dit is echt nu de toestand. Ik heb trouwens deze zakjes gekocht. Daar kan je brood in doen in plaats van plastic. Dus dat is echt top. Het matcht zelfs met mijn nagels. Ik bedoel, hallo. Dit dus. Tassie. En hier. Ja, dit gaat natuurlijk niet passen. Want dit is echt veel te hoog. Maar goed, daar ga ik nog wel iets op vinden. En jongens. Kijk. Dit zijn de bandjes die ik en Lisanne hebben gemaakt. Of ja, ik heb deze dan gemaakt. Helemaal in de outfit. Natuurlijk. Dus die ga ik ook zo omdoen. Maar goed, het is hoe laat? Bijna 10 uur. We vertrekken over 2 uurtjes. En dan gaan we naar Den Haag toe. Ja. Goedemorgen en welkom bij het NK Weekend. We hebben er zin in. Oké, dus ik heb deze tas ingepakt. Want we blijven in Den Haag. Ja, kijk, mooie slippers trouwens. Met je goed, hè? Ja, ja, ja. Dus dit heb ik ingepakt. Dit is wat eten, wat nemen. Dit is mijn tas voor daar. Het is nogal wat allemaal. En dan heb ik hier nog... Oh, dit moet ook nog in deze 2 tassen. Dit gaat om mijn broodjes. Dit is belangrijk. Want... Wacht even. Het is bijna 40 graden. Nee, 35. Ik moet niet overdrijven. Dus aan ieder die dan ook meedoet. Dit is een goeie voor de volgende keer. Want nu zien jullie het te laat. Tegen uitdroging, jongens. Tegen uitdroging. Oké. Alles. Eigenlijk zou Laura jullie dat moeten laten vertellen natuurlijk. Want die is onze afgestudeerde diëtist. Maar ik neem het wel even van erover. Ja, het zou kunnen. Dat zou leuk zijn als ze dit ook heeft verteld. Dit heb ik gisteren gedaan in de voorbereiding op. Dat vond ik ook leuk om te laten zien. En kijk dit. Ja, leuk. Oké, doei. Want anders wordt oma boos dat hij zoveel moet editen en dat ik te veel praat. Ja, dat is wel een beetje raar. Ja, doei. Hey, ik ben nu aan het wachten op Blauw. Blauw? En mama, die komen ons ophalen. Gaan we in 1 auto, want ja, dat is wel zo milieuvriendelijk. Dus jullie zien ons zo samen. Nee, ik moet ook nog mijn tanden poetsen. Dat ga ik nu doen. Doei. Nou, daar gaan we. Nou, even die Sanne ophalen. Oh, ik ben een beetje uitgeschoten met de highlight. Goeie muziek, man. Het is Dern. Oh, echt mooi. Dus het is... Nou, ik voel die zo halen dus. Zo gaat het dus. Al onderweg? Ja. Dan doe ik kleding aan. Nou, dat is op zo handig. Het is daar bloed eten in het huisje. Kijken of ik dit kan typen. Zo. Het ligt? Ja, dat is best moeilijk. Hallo. Hallo. Moet je erin? Ventilator mee. Lekker. Zus? Mag ik even plassen? Nee, je hebt echt een lange broek aangetrokken. Ja, jij zit in het koud. Dacht jij echt dat ik dat meende? Ja. Ik heb dat natuurlijk niet gaf. Ja, ik dacht als die airco heel koud staat, dan is het koud. Nee joh, ik dacht je te voelen. Wat? Sanne heeft het ook. Nou, eigenlijk heb ik het van Lisanne gejat hoor, daar niet van. Maar... Twee woorden. 9 letters. Duurt lang. Wat voor woorden heb je nog meer? Met 2 woorden? Weet ik.
Ja, weet ik. Dat zijn drie. En negen maar je letters. Even niet wat letters. Oh, dat zijn er zes. Bijna. Drink water. Nee, dat zijn er tien. Spring. Spring. Dat zijn er drie. Wat heb je nog meer? Wat vind je hardlopen vandaag. Wat vind je ervan, Owen? Vind je dat een goeie? 2:39 hardlopen. Nou, we zitten dus in de auto. Snel starten. Shit, dat is wel één woord. Hardlopen is aan elkaar. Hardlopen. Ja, oké, maar. Gekke meid. Gekke meid. Nou, we zitten in de auto. Leuk. Hey, zie je, als jij een Starbucks ziet, dan? Nee. Zeg het even dan. Nee. Ja. Ja, wel, want ik moet er even kijk, ik heb hierbij zien. Oh, nee, niet eens geluncht. Geluncht? Laar. Let's go, Lisanne. Laar. Kom aan, nou. Lisanne, je zit op de... Wow, nu heb je echt een bolle kop. Oh, nou, je hebt geen bolle kop. Nee, ik heb een heel kleine hoofd. Lisanne en Laura de Witte samen aan de leiding met Mieke Kraven en Dankel. Ze zijn net aan de leiding. Kom aan, Lisanne, kom aan, Laura, kom aan, Laura, kom aan. Mieke. Yo, party people, we zitten in het hotel. Ik wilde eigenlijk even gaan rappen, maar ik dacht ik doe het toch maar niet. Echt, ja. Ik heb een ginger, dat zien jullie toch wel. Zo moeilijk was het niet. Oké, opnieuw. Yo, party people, we zijn in het hotel. Ik heb een ginger ale, dat zie je toch wel. Nou, dit is een goede rap, bedankt hoor. Ja, graag gedaan. Voor deze lyrics. Yo, zus. Yo. Morgen, ik bedoel zondag, is de finale. Ja. Hoe kijk je er tegenaan? Wat? Hoe kijk je er tegenaan? Ja. Ja, vet gezin, maar wel blij dat we nog een dag hier tussen zitten, toch? Ja? Ja. Helemaal. Chillen morgen. Lekker Netflix even. Vanavond ging de halve finale best wel goed, toch, Lau? Ja. We zaten lekker samen. Ja, we zaten samen. Samen in de finale, yeah. Echt heel leuk. Ik heb de hele race naar Laura gekeken. Tot de laatste 100 meter. Ja. Het was echt heel gezellig. Dus ja. Echt flink in spotten. Ja. Hou ik niet zo van. Nee, hè? Dat heb ik jaar ingedaald. 5. Oh, alweer. Nou, niet zeg alweer, want ik zit alweer in mijn nee, maar ik had ook alweer 5. Ik had net ook 5. Dus ik mag het wel zeggen, maar jij hebt wel. Oh. Jij hebt wel vaker 8 dan ik 5 heb. Ik heb wel echt heel vaak 8. Ja. Ik ben net nog mama. Ik hoop dat ik eigenlijk een keer een beetje aan de binnenkant zit. Nou. Je weet wat ze zeggen. Bij afloop je nooit zo. In mijn nacht loop je nooit zacht? Ja, dat is een algemeen bekend. In mijn nacht loop je nooit zacht. Het is wel een wereldrecordbaan. Ja, zo. Weet. Nou dan. Van nieuw keer. Je weet wel je weet al wat ze zeggen, hè? Je weet wat ze zeggen. Nou, ik ga mijn bordje maar even leeg eten. Ja, ja. Nou, lekker eten gaan ze. Geconfronteerd worden met de telefoon. Ja, die zonne, hè? Altijd dat ding. Ja. Van wie heeft het toch? Ik weet niet. Goedemorgen, die zonne. Zonnestraaltje. Ja. Wat zitten we te doen? Nou, ik zou je vertellen wat we aan het doen zijn voor het geval je dat nog niet door had. Ja? Onderwijs heb ik bij. We drinken koffie. Jij drinkt koffie. Ik heb namelijk een chai tea latte. Ja, je hebt een grote droom. Nee, is gewoon. Ik denk dat die niet kleiner kunnen. En we wachten op ons ontbijt. Ja. In het mooie ding. Ja. In dit idyllische. Tentje. Jij nog iets aan toe te voegen? Misschien zit net lekker op je lens. Ja, dat is wel pas wel. Ik heb 10,99. Dit maandag.
Eet smakelijk, Owen. We slapen dus in een hotel. Ik zal even laten zien hoe het eruit ziet. Het is een badkamer. Ik heb er alweer echt een teringzooi van gemaakt. Nou, valt eigenlijk wel mee. Bedje. Oké, dat is wel een beetje een mes. En ik heb uitzicht op Den Haag. Vanochtend was het helemaal misty en zo. Maar dit is toch wel cute, toch? Nee, wat was je aan het doen dan? Ben je een beetje moe? Ja. Ja. Ik ben best wel echt moe, maar ik kon dus niet slapen. En jij wel, zoals je kan zien. Blijkbaar heb ik allemaal streep op mijn kop van slapen. Ja, dat is echt leuk. Wel lekker geslapen zo. Ik zie er wel even bleekjes uit, denk ik. We gaan nu eventjes theetje drinken. Ga je echt thee drinken? Ga je echt koffie nemen? Nee, ik denk thee. Dan ga ik geen nemen. En dan gaan we uitfietsen. Want die Sun is heel erg stijf, zegt ze net. Mm-hmm. Ik ben een beetje stijf, maar meer dat ik het anders niet chill vind om helemaal niks te doen. Oh, we hebben weer een nieuwe edit, jongens. Oh. Super cute. Kijk jij je eigen vlog? Ja. Wie zat ik kijk daar? Ik kijk altijd als hij erop staat, kijk ik hem één keer om nog even te kijken hoe leuk hij is. Ja, ik ook hoor. Nee, onze vlog is dus trouwens wel, was eigenlijk gewoon klaar. Maar ik ben het vrijdagavond, donderdagavond gegeven. Erop te zetten? Nee, nog even te checken en dan kon ik er nog op. Nee, dat is ook nog de titel worden trouwens. Dat hadden we vandaag kunnen doen. Ja. Hoe is het zo? Ja, hij staat nu thuis, dus ja, ik kan niet zoveel mee doen. Maar en wat heb ik verder gedaan? In bed gelegen, ik heb een shake gedronken, ik heb een broodje gegeten, ik heb nagels helemaal eraf. Ja, ik moet en het. Ik moet zo opnieuw. Ik ga het ook maar even opnieuw doen. Ik heb een koffietje gezet in de kamer, want dat kon. Oh ja. Oké, laten we nu even thee bestellen. Oh, deze is niet meer een grapje. Een beetje in bed gelegd, echt probeert te slapen. Maar ja, mij lukt het niet. Echt, mama belde op het moment dat ik wakker werd. Nou, dan komt er natuurlijk geen zinnig woord uit mijn mond. Ik was echt zo nog. Wat? Ze vroeg gewoon hoe het ging. En of ik zin had in morgen. Ik zei, nou mam, ik ben net wakker. Kan ik even nog even niet aan dat denken? Was blij dat ik er even niet aan dacht. Het is hier veel te donker. For some reason. Ja, veel te denken. Nou, gast, kijk dan. Ja. Oh, nu valt het mee. Net zoals ik niet in het honger. Dos. Twee? Ja. Hoeveel doe jij? Bijna twee. Waarom? Je moet, ik krijg die. Je moet van de GH. Wie is GH? Ik zie je, kijk dit, zo ben ik in het donker. En dan kom ik erbij en dan komt het zo netje naar huis. Even in de gym. Ja. Met de view. Cute. Dat kan harder. Maar deze kan niet eens aan. Misschien moet er een knopje. Die kan niet eens aan trappen. Dat vind ik filter. Doe even een mooie filtertje aan op je telefoon. Hoi allemaal, hoi allemaal. Morgen lopen we de finale. Ja, echt leuk. Met z'n tweeën. Ik knal ook tegen jouw kin. Dus jullie moeten allemaal komen, komen kijken. Doei. Wacht, is echt leuk. Vooral als je zenuwachtig bent. Oké, dus het is zondag. Finale dag. En het is bijna tijd om naar de baan te gaan. Ja. Ik weet niet wat ik moet zeggen. Ik had de hele dag echt. Ik ben nog, zeg maar, deze kamer nog niet uit geweest. Die Sanne is met Owen vanochtend al eventjes gaan ontbijten. En koffie gedronken, denk ik. Maar ja, ik kan het toch allemaal niet eten. Dus ik dacht, ik ga niet mee.
Dus ik heb de hele dag op mijn bed gelegen, serie gekeken. En toen het werk natuurlijk klaargemaakt. Dus zometeen komt mama ons ophalen en dan gaan we naar de baan. En dan wedstrijdje rennen. Ik moet zeggen, je lijkt een beetje Aziatisch nu. Want je hebt zo'n bandje om. En heel Tokio toch? En zo'n ring. Heb je zin in de zand? Hij staat dus voor Ilko. Ja. Waarom lieg jij? Heel veel zin. Wat zei je nou? Waarom kunnen jullie zin hebben? Je vet lekkere wedstrijd. Zo jullie? Ja, jij ook. Van. Ik heb nog niks gezegd. Ik ben alleen zenuwachtig, ja. Maar dat is toch niet erg? Heb je zin in? Maar zin in is zo meteen zo'n groot woord. Ik heb er nooit zin in. Ja, maar je hebt wel eens zin in die wedstrijd. Ja, de 3 dagen ervoor. En dan de dag zelf heb ik er eigenlijk nooit meer zin in. Maar het duurt gewoon altijd zo lang. Het duurt zo lang. Voordat je mag. Hopelijk minder dan 54 seconden. Nee, ik bedoel lang. Voordat je mag. Oh, ja, dat is altijd zo. Van laat me nu lopen. Dan. Ja, laat me gewoon nu, weet je. Nee, laat maar gewoon. Niet. Nog een dag. Ik dacht zelf dat je er naartoe gaat met de ik auto. Ik vind die hele wedstrijd voorbereiding chill. Als in er naartoe. Nee. Maar de dag zelf vind ik echt. Eigenlijk moet je bedenken. Ik ben echt training, reclame aan het maken of zo. Moet die training dat je helemaal naar de kloten gaat. Dat vind ik dat, leuker. Ja, nee, maar die zijn eigenlijk veel erger. Ja, klopt. Dat is ook zo. Dus waarom alleen, ik kan het alleen maar meevallen. Leuk, omdat ik vind gewoon die druk niet leuk. Snap je? Welke druk? Nou, ik moet vandaag eigenlijk wel winnen. Nou, als je vliegt ben je wel echt gelijk. Dat bedoel ik. Nou jongens, vandaag ging mijn wedstrijd super kut, maar het lag niet aan mijn fanclub. De hele gang is er. Voor het eerst. Voor het eerst komen ze kijken en ik doe het hartstikke goed. Ik word 7e, toch? Wij zijn sowieso trots op je. Ja, altijd. Voor Ebba. Zo lief. Maar het ging dus echt kut. Maar jongens, Lisanne is wel Nederlands kampioen. Nadat ze de hamstring heeft gescheurd, soort van. Een paar weken geleden, dus dat is top. En Dave is derde. Job is eerste. Dus het gaat lekker bij Trias. Nu moet alleen Jesper nog. En dan is iedereen geweest. En ik ga denk ik nu even kijken waar Lisanne is. Want die moest ook nog rollen. En ik denk dat we patatjes gaan eten zo meteen, want ik heb pas zin in patatjes. Ja, wij ook. Wil je ook patatje eten? Moet je weer iedereen storen? Hallo. Gefeliciteerd. Dankjewel. Moet u nog iets? Komt er een vrouw nog? 200 vrouwen. Oké. Hoeveel heb je van deze? Weet ik niet eigenlijk. Is dit nu 4e of zo? Vertel ons wat leuks. Zei dat we patatjes gingen eten. Ja. Maar waar? Want ik denk dat dit zo weer dicht is. Vorige keer was het gelijk dicht met laatste. Wat willen ze? Maar misschien nu niet. Maar jongens, ik heb er weer één. Waarom? Maar van, ik heb er zeg maar 1 van 800, 1 van 400. Dan Dave! Ik kijk niet eens. Oh, kijk niet. Lekker Dave! Ja, nu kijkt hij wel hoor. En de Nederlands kampioen. Zo jammer, Annika, maar kan het niet. 13 meter worden. Ze is eveneens gehad met Trias, 14:27 de tijd. Top, Petema! Hey, jongen! Trias! Trias! Ja. Kijk ze staan dan. Jump. Lekker pikkie! Wat? Kom maar.
Tuurlijk! Een beetje baldadig, hè? Ja, een beetje wel, ja. Sam! Maar nee, het was gewoon niet goed. Sam! Ja. Wat wilde jij zeggen? Nou, zeg het dan! Nee, nu word je verlegen. Wat is er? Ketchup, alsjeblieft. Hey, draak! Je hebt mooie oortjes! Kiekeboe! Kiekeboe? Nee, maar als je kiekeboe, dan moet je zo doen. Kiekeboe! Ja, zo. Dat is beter. Kiekeboe! Wat heb jij er mooi? Is dat nou een flamingo? Zeg wat vrees, ja, denk ik. Dat doe jij zo. Zullen we kijken of we daar. Zo, heb je honger, Sven? Ja, maar er komen er nog een paar. Hè? Kijk, daar komt allemaal weer. Drie broodjes kroket. En dat. Nou. En meiden. Lekker hoor. En gezonde maan. Patatjes, meiden. Ik was de knuffel. Sven! Oh, maar dan laat ik hem vallen. Kom op, Jesper! Voor de laatste keer jongens, we gaan trainen weer na de NK. Bedankt voor het kijken. Ja, bedankt voor het kijken. Ik hoop dat jullie ons het leuk vonden om ons NK weekend te zien. Very special. Waarom moet je die ballen kwestie op? Ik heb net mijn voet in die bal gezet, hè? Ik ben Brandon. Dus bedankt voor het kijken. En tot de volgende video! Peace out! Oh ja, yeah. Ik wil het vragen, maar ik weet het niet meer. Doei! Doei.